This is Friesland in northern Holland. It's where some of the Anglo-Saxon tribes originally come from. The language they speak here is called Frisian. It's a Germanic language which is very similar to Old English, which makes Friesland the ideal place to try and buy a cow. Ik wil boeren een bruin koe. Dat maakt mitsen miltje. Ik wil boeren een little boeren streng koe. But this koe is not a little bruin koe, it's a big green koe made out of metal, so I don't think I really want to buy that. Oi! Oi! So in theory, I should be able to speak to a farmer in Old English. He should be able to reply to me in Frisian, and we should be able to understand one another. Boetje in a bruin koe. Hello. Hello. Ik spreek Old English. Understandest toe me? Ja. Ja? Maar dat versteer ik niet. Nee. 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 Ik ben een Fries. Ja, Fries. Old English. Ik wil een boeren en een bruin koe. Een bruine koe? Een bruine koe. Een bruine koe, ja, ja, ja. Ja, ja. Bruine koe. Ik wil boetjen. Boetjen. In boetisch? Boetisch? Boetisch. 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 Bruine koe, bruine koe. Ja, bruine koe, ja, ja? Ja, ja, ja. Ja, ja. Dat maakt mietje, mietje. Ja, ja, je wil hem melken. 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 Ja, ja, ja. Je wil die bruine koe in Engeland melken. Engeland melken. Ja, in Engeland melken. Oké. Okay. Ja, ja, ja. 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 van de cheese of van de boter? Van de cheese, ja. Cheese en de boter. Ja, cheese, ja, cheese. Ja, ja, ja. Oude Engels. Ja. Cheese, cheese is uit. Ja. Die bruin koe, nou. Ja. Zie die bruin koe? Ja, ja. Mij je naar de bruine koe. Oké. Ja. Dank u wel. So just using Old English, I've got myself a cow. Now to sort out payment and delivery.